Het project Into Music is enkele jaren geleden ontwikkeld door Stichting Odeon. Het doel van het project is om zoveel mogelijk mensen samen muziek te laten maken. Dit jaar is de editie een uniek wervingstraject geworden dat enkele weken geleden startte met een concert van de regimentsfanfare in de Schouwburg. We hebben na afloop van die voorstellingen 58 aanmeldingen gekregen voor workshops. En die zijn gegeven door Marion Steegs. Ja, als je dat zag, dat was zo leuk. Al die kinderen die sprongen hier in het rond met gekleurde instrumentjes. Nou, dat hebben we 2 keer 2 gedaan. En daarna hebben ze zich op kunnen geven voor proeflessen op diverse instrumenten. HAFA-instrumenten noemen we dat. En daar hebben ze weer 4 proeflessen gehad. En we hebben vandaag het resultaat gezien wat dat opgeleverd heeft. En nu hopen we dus dat we de kinderen zo geenthousiasmeerd hebben dat ze volgend jaar ook doorgaan met muzieklessen natuurlijk. Want daar gaat het dan ook om dat muziek maakt niet alleen slim, maar het is ook gewoon heel leuk om te doen. We investeren vooral in de jeugd, omdat we denken, ja goed, wie de jeugd heeft de toekomst. Dus we hebben wat instrumentjes gekocht die beter hanteerbaar zijn voor de jeugd. En we hebben die docenten, dragen we ook aan bij om op die manier het project te ondersteunen. De 30 muzikanten in Spee verzorgden zondagochtend een concert in Odeon om te laten horen wat ze in de korte tijd allemaal geleerd hebben. Wat heb jij gespeeld? Ik speelde de woodblok en de xylofoon. Ik speel dwarsfluit. Ik heb een koebel en een snare drum gespeeld. Dwarsfluit. Klarinet. Saxofoon. Klarinet. Bariton. Heb je heel hard geoefend ook thuis? Ja, ik heb thuis heel erg hard geoefend. Nee, niet echt zo heel hard. Ik heb goed geluisterd naar mijn leraar en ik heb thuis veel geoefend. Heel hard. Hoe hard is heel hard? Van 1 tot 10 denk ik 8. Ik heb de lessen opgevolgd en ik heb thuis tonen geoefend. Ook het opleidingsorkest van MMSK Sint-Petersbanden en Harmonie uit Terpen bracht enkele nummers ten gehore. Zij hopen dan ook dat van de 30 jonge Into Music muzikantjes er veel naar de interne opleiding zullen komen, want muziek maken is zeer belangrijk. Muziek maakt slim. Dus kinderen op jonge leeftijd muziek laten maken, dan gaan bepaalde hersengedeelten die worden ontwikkeld. En wat ook voor het leren straks voor de kinderen alleen maar positief kan zijn. Dus muziek maakt slim. Maar daarnaast is het ook gewoon sociaal heel leuk. Als je eenmaal een instrument speelt, dan ook al stop je ermee en je pakt het er jaren later op. Je kunt het blijven spelen. Het is gewoon ook een hele leuk om samen muziek te maken en met andere mensen en een leuk optreden te verzorgen en in een zaal te zitten en gewoon hele leuke reacties te krijgen. Dat is gewoon superleuk. Het geeft zoveel positieve energie aan alle kinderen. Ook het publiek geniet van muziek. Dus zonder muziek was er geen samenleving wat daardoor bij elkaar gehouden werd. De kinderen die alsnog muziek willen gaan maken, kunnen voor informatie altijd terecht bij de verenigingen.